mijn naam is Maaike en in deze video wil ik je graag laten zien hoe jullie de achterkant van jullie eigen Clippa-omgeving beheren. En dan voornamelijk de zakelijke instellingen. Om naar de zakelijke instellingen te gaan, ga ik naar de instellingen in het linkermenu en klik ik op zakelijk. Als ik hierop heb geklikt, kom ik op het beginscherm terecht. En op het beginscherm zie ik de basisinformatie van jullie omgeving. Waaronder de bedrijfsnaam, de standaard ritvergoeding en een aantal standaard voorkeuren aan de rechterkant. Waaronder de standaard valuta en de standaard taal. Daarnaast zie ik ook hier rechts onderin de notificatiefrequentie voor de goedkeurders. De goedkeurders kunnen zelf bepalen wanneer zij een mailtje willen krijgen als de declaraties of facturen wachten op hun goedkeuring. Mochten jullie dit graag willen forceren voor alle goedkeurders, dan kan dat. Dit kun je doen met het slotje wat rechts van de notificatiefrequentie staat. Op deze manier kun je zelf aangeven op welke frequentie alle goedkeurders een reminder moeten ontvangen. De zakelijke instellingen zijn alleen beschikbaar voor mensen met een adminrol. Zij kunnen dus het account beheren. Aan de bovenkant heb ik hier een drop-down menu met verschillende opties. En de opties zijn afhankelijk van de inrichting van jullie eigen account. Als jullie een koppeling hebben met jullie boekhoudpakket, dan zie je dat onder koppelingen. En hier zie ik alle instellingen staan van mijn specifieke koppeling. Deze kunnen jullie zelf naar wens aanpassen. Als jullie gebruik maken van de Clippa facturenmodule, dan zie je onder factuurinbox jullie eigen Clippa e-mailadres staan. Mochten jullie facturen binnenkrijgen via de mail, dan kun je deze doorsturen naar jullie eigen Clippa e-mailadres. De facturen komen dan automatisch onder verwerkt facturen in Clippa te staan. Dit kunnen jullie handmatig doen, maar jullie zouden ook eventueel een automatische forward kunnen instellen in jullie eigen e-mailsysteem. Dan hebben we de export templates. Mochten jullie graag de declaraties of de facturen willen exporteren, dan kunnen jullie zelf een export template maken met de knop toevoegen. Dit kan bijvoorbeeld in PDF of Excel. Jullie kunnen dan zelf een template maken met vaste waardes. Op deze manier kunnen jullie gemakkelijk de declaraties en de facturen exporteren. Dan hebben we de gebruikers. En onder de gebruikerslijst zien jullie alle gebruikers die jullie op dit moment in Clippa hebben staan. Met hun naam, hun e-mailadres, de groepen, de rollen. En daarnaast zie je ook of de gebruikers actief zijn, ja of nee. Als admin kun je zelf nieuwe gebruikers toevoegen met de knop toevoegen rechtsbovenin. Je kunt hier zelf naam invullen, e-mailadres, de groepen en de rollen. Op deze manier kun je dus zelf bepaalde rollen aan en uitzetten en ook zie je hier aan de rechterkant wat de gebruiker met deze rollen kan. Daarnaast kun je ook groepen toevoegen aan deze gebruiker. En de groepen in Clippa bepalen de toegang. Bijvoorbeeld tot kostenplaatsen of tot kostendragers. Als je het schuifje actief aanzet en je slaat een nieuwe gebruiker op, dan zal de nieuwe gebruiker gelijk een uitnodigingsmail krijgen. Hij of zij kan dan een wachtwoord aanmaken en met dit wachtwoord kan hij of zij inloggen op de computer, maar ook op de Clippa app in hun telefoon. Dan hebben we de groepen. Mocht je bepaalde groepen willen aanmaken om bijvoorbeeld kostenplaatsen te kunnen koppelen of bijvoorbeeld categorieën, dan kan dat. Dan kun je hier rechtsboven met de knop toevoegen zelf een nieuwe groep toevoegen. Onder het kopje administratie hebben wij de administratie of administratie staan die jullie hebben. Ook hebben wij hier de kostenplaatsen, kostendragers en projecten van de administratie. Dit is afhankelijk van jullie eigen inrichting. Hier in mijn video zie ik hier de kostenplaatsen staan. En op dit moment hebben de kostenplaatsen geen groep. Dit betekent dat op dit moment de kostenplaatsen nog niet zichtbaar zijn voor de gebruikers. Als ik op de kostenplaats Amsterdam druk, dan kan ik hier een groep aan koppelen. En dat betekent dat alle gebruikers die in deze groep zitten, de kostenplaats zien. Dus mochten er specifieke gebruikers zijn voor de kostenplaats Amsterdam, dan zou je hiervoor een groep kunnen aanmaken en deze groep kunnen koppelen aan de kostenplaats. Dan hebben we de categorieën.
Mochten jullie gebruik maken van de categorieën, dan staan deze in dit overzicht. En hier rechtsboven kun je zelf nieuwe categorieën toevoegen. Ook de categorieën zijn gekoppeld aan een groep. Hier zie je bijvoorbeeld in mijn voorbeeld dat de categorie zakelijke lunch is gekoppeld aan de groep alle gebruikers. Dat betekent dat in dit geval alle gebruikers de mogelijkheid hebben om deze categorie te selecteren. Voor de declaraties kun je ook de categorieën koppelen aan een grootboekrekening en een btw-code. Dit doe je door de koppeling te selecteren, de juiste administratie en vervolgens kun je de bijpassende grootboekrekening, dagboek en btw-code selecteren. Dit betekent namelijk dat op de achterkant de boekingsregel al wordt ingevuld. Dus op het moment dat de gebruiker kiest voor de categorie zakelijke lunch en jullie willen graag de declaratie gaan boeken, dan zal voor jullie de boekingsregel met de grootboekrekening en de btw-code al ingevuld zijn. Dan hebben we de betaalmethodes. Mochten jullie verschillende betaalmethodes hebben, dan kunnen jullie deze hier toevoegen. Om bijvoorbeeld onderscheid te kunnen maken tussen privé voorgeschoten betalingen en creditcardbetalingen. Ook hier kan ik weer zelf nieuwe betaalmethodes toevoegen en kan ik ook door middel van de groepen bepalen welke gebruikers de betaalmethode zien. Daarnaast heb ik autorisatieflows. En deze autorisatieflows bepalen de volgorde van goedkeuring. Onder de autorisatieflows kun je zelf een nieuwe flow toevoegen. Ik heb hier al een aantal voorbeeldflows staan, bijvoorbeeld de eerste. In deze autorisatieflow is de goedkeurder Joop gekoppeld. Betekent dat als de autorisatieflow 1 gekozen wordt, dat de declaratie of de factuur naar Joop ter goedkeuring gestuurd wordt. In een autorisatieflow kun je ook meerdere gebruikers toevoegen, bijvoorbeeld Joop en Barbara. Hierbij heb je twee opties. Je kunt kiezen voor een vaste goedkeuringsflow. Betekent dat allebei de gebruikers moeten goedkeuren en in dit geval eerst Joop en daarna Barbara. Dit kun je natuurlijk ook omwisselen. Daarnaast is ook de mogelijkheid om niet gebruik te maken van een vaste goedkeuringsflow. Je kunt dan zelf aangeven hoeveel gebruikers er nodig zijn om een declaratie of een factuur goed te keuren. Dus in dit geval zal een declaratie of factuur goedgekeurd zijn nadat één van de twee, of Joop of Barbara, de declaratie of factuur heeft goedgekeurd. De autorisatieflows worden niet automatisch in gang gezet. Dit wordt gedaan op basis van de bedrijfsregels. Dit is het volgende item in het menu. Met de bedrijfsregels kun je ervoor zorgen dat bepaalde autorisatieflows automatisch in gang worden gezet, op basis van een aantal voorwaarden. Hier in mijn overzicht zie je een aantal voorbeelden staan, waaronder een automatische flow voor de declaraties onder de €50. Als ik hierop klik, dan zie ik hier de voorwaarden staan. Ik zie dat deze flow geldt voor declaraties. En ik zie dat er een bepaalde voorwaarde aangehangen is. En de voorwaarde geeft aan dat als het bedrag minder of gelijk is aan €50, dat dan automatisch autorisatieflow nummer 1 wordt gestart. Voor alle declaraties boven de €50 hebben wij een nieuwe flow. En deze geeft dan specifiek aan, als het bedrag meer is dan €50, dan zal autorisatieflow 2 in gang worden gezet. Met de voorwaarden heb je heel veel verschillende mogelijkheden. Je kunt dus zelf bepalen wat de voorwaarde is om een bepaalde autorisatieflow te starten. Deze voorwaarden kun je er zelf inzetten door te zeggen: vergelijk de relatie, dus bijvoorbeeld op basis van leverancier, op basis van categorie, een van de dimensies of zoals hierboven op basis van bedrag. Naast dat je automatisch een autorisatieflow kunt instellen, kun je ook de status veranderen met een bedrijfsregel of bijvoorbeeld een notificatie sturen. Je kunt dus ook zeggen dat je bepaalde declaraties bijvoorbeeld onder een bepaald bedrag automatisch goedkeurt. Het is dus eigenlijk altijd belangrijk dat je eerst een autorisatieflow maakt om vervolgens verder te gaan met de bedrijfsregels. Met de bedrijfsregels zorg je ervoor dat je de automatisering in gang zet en dus aangeeft wat er moet gebeuren op basis van een aantal bepaalde voorwaarden.